recreated in the image of God, herschapen naar het beeld van God, who loves righteousness and loves God. die nu de Heere God lief heeft en de gerechtigheid lief heeft. And although you are a person who stands before God in perfect righteousness because of the cross of Christ, En zelfs nu je, nu je iemand bent die volmaakt rechtvaardig voor de Heere God mag staan, you still dwell in a body of unredeemed flesh. je woont nog steeds in een lichaam van niet verlost vlees. But this body of unredeemed flesh is not who you really are anymore. Maar dit lichaam des vleeses, dat is niet wie jij nog werkelijk bent. Let me give you an example. Laat me u een voorbeeld geven. Last August, my mother died. Afgelopen augustus is mijn moeder overleden. She'd been a Christian for 64 years and she went home to be with the Lord. Ze is een christen geweest 64 jaar lang en ze is naar de Heere naar huis gegaan. She was laying on the bed. En ze lag op bed. And I was there holding her. En ik was daar en ik hield haar vast. When she breathed her last breath. Ik was erbij toen ze haar laatste adem uitblies. She was no longer in that body. Ze was niet langer in dat lichaam. She left it. Ze heeft het toen verlaten. What we put in the ground was not my mother. Wat wij daarna hebben begraven, dat was niet mijn moeder. The real Barbara Washer, my mother, left that body and went to be with the Lord. De werkelijke Barbara Washer heeft dat lichaam verlaten en is heen gegaan naar de Heer. And her body went to the grave to rot. En haar lichaam is naar het graf gegaan en zal daar verder verderven. So the person of Barbara Washer was not that body of flesh. Dus de persoon Barbara Washer was niet dat vleeselijke lichaam. The person, the essence, the heart, the nature of Barbara Washer went to be with the Lord. Maar wie Barbara Washer werkelijk was, haar wezen, wie zij in wezen was, is naar de Heer gegaan. In the same way, Evenzo, you dwell in this body of flesh. woon jij nog in dit lichaam des vleeses. And yes, it is still unredeemed. En dat is nog niet verlost. And it is still corruptible. En dat is nog steeds verderfelijk. And it is still inclined to sin. En dat is nog steeds geneigd tot de zonde. And it will one day die. En op een dag zal dat sterven. And it will rot in the grave until the resurrection. En dat zal dan wegrotten in het graf, tot de dag van de opstanding. But it is not who you are. Maar dat is niet wie jij bent. You live in a fallen body. Je leeft in een gevallen lichaam. But it's not who you are. Maar dat is niet wie je werkelijk bent. You live in a body that was born in sin. Je leeft in een lichaam dat in de zonde werd geboren. You live in a body that has ingrained habits of sin. En je leeft ook in een lichaam dat diep ingesleten gewoonten van zonde heeft. You live in a body of flesh that has been trained in sin. En je leeft in een lichaam dat als het ware getraind is in bepaalde zonden. But it's not who you are. Maar dat is niet wie jij bent. Because in your very essence you are new. Want wie jij in wezen bent, daarin ben jij nieuw. You are a new creature. Je bent een nieuwe schepping. And you do love God. En je hebt de Heere God lief. And you do desire righteousness. En je verlangt ten diepste naar gerechtigheid. And because you are a new creature. En omdat je een nieuwe schepping bent. You struggle against sin now. Daardoor worstel je en strijd je tegen de zonde nu. Before your conversion you hated God. Voordat je tot bekering kwam had je een hekel aan God. But now you love God. Maar nu heb je hem lief. And you struggle against a body of flesh. En je worstelt tegen dit lichaam des vleeses. Before you were a Christian, you loved sin. Voordat je christen werd had je de zonde lief.
But now if you are a Christian, you hate sin. Maar nu, als christen zijnde, heb je een hekel aan de zonde. And the fact that you now hate sin proves that God has really done a work in your life. En het feit dat je nu een hekel hebt aan de zonde is het bewijs dat God werkelijk iets in je leven heeft gedaan. And the struggle you have with sin is proof that you really are a new creature. En de worsteling die jij hebt met de zonde is in feite een bewijs dat je een nieuwe schepping bent geworden. Let me give you an example. Nou, laat me je een voorbeeld geven. Let's say that we have a lost man. Laten we ons voorstellen iemand die verloren is. And he's leaving for work. En hij gaat het huis uit om naar zijn werk te gaan. And it's raining outside and he's late for work. En het regent buiten en hij is laat. And he's got all his books and suitcases under his arms. En hij heeft boeken onder zijn arm en hij heeft zijn koffertje in zijn andere arm. And he's frustrated and afraid that his boss is going to be mad. Hij is nogal gefrustreerd en gehaast en bang dat zijn baas boos zal worden. And right when he gets ready to leave, En op het moment dat hij op het punt staat om weg te gaan, his wife comes out dan komt zijn vrouw eraan. of bed, Die komt uit bed with her hair looking like Medusa, met haar haar dat lijkt op Medusa. and with those big fuzzy shoes on that women wear after they're married. En met die enorme grote pantoffels aan die vrouwen dragen nadat ze getrouwd zijn. And she looks like Godzilla with lipstick on. Like who? Godzilla. Godzilla? The Japanese monster Godzilla. Oh. En ze lijkt op een of ander Japans monster met lippenstift op. And she says, "Honey, will you take out the trash?" En ze zegt, lieverd, wil je alsjeblieft de vuilnisbak naar buiten rijden? And he turns around. En hij draait zich om. He says, "What's wrong with you? En hij zegt tegen zijn vrouw, wat mankeert jou? Can't you see I'm late? Zie je dat niet dat ik laat ben? My boss is mad. En mijn baas wordt boos. You always do this to me. En dit soort dingen doe je me altijd aan. You take out the trash Zet jij die bak maar buiten. and comb your hair." En ga je haar kammen. And he walks out the door. En hij gaat de deur uit. And he feels completely justified. En hij voelt zich daar volkomen rechtvaardig bij. He's not bothered. En het zit hem helemaal niet dwars. Goes to work. Hij gaat naar zijn werk. Mad at his wife. Boos op zijn vrouw. No problem. Maar is geen probleem. A few months later, he's converted. Een aantal maanden daarna komt hij tot bekering. So one morning he gets up as a true Christian. Hij staat op en hij is nu een echte christen. He's been going to church, going to Bible study, learning the things of God. Inmiddels gaat hij naar de kerk en hij zit op een bijbelstudiegroep en hij leert over de dingen van de Heere God. I mean, he's really been converted. Er heeft echt een bekering plaatsgevonden. Well, he gets up one morning and he's late for work. Dus hij staat 's morgens op en hij is laat. And it's raining En outside. het regent buiten. And he's got all his books under his En hij heeft arm. al die boeken onder zijn armen. And he's getting ready to walk out the door. En hij staat op het punt om het huis te verlaten. And his wife gets up. En zijn vrouw komt op. Staat op. And although he's been converted, his wife still looks like Godzilla. En ook al is hij tot bekering gekomen, zijn vrouw ziet er nog steeds uit als dat monster uit Japan. And she says, "Honey, will you take out the En zij trash?" zegt op dat moment, lieverd, wil je alsjeblieft de vuilnisbak naar buiten rijden? And he turns around En hij keert zich tot haar. and he says, "What's wrong with you? En hij zegt, wat mankeert jou? Don't you know I'm late for work? Begrijp je dan niet dat ik laat ben? You always do this. Je doet altijd dit soort dingen. Take out the trash yourself Zet die vuilnisbak zelf buiten. and comb your hair En kam je haar. and put on some makeup." En gebruik wat make-up. But this time something happens. Maar op dat moment gebeurt er iets. It's like a sword going through his heart. Het is alsof er een zwaard door zijn hart gaat. Sin. Een zonde. He sees it. Hij ziet het nu. It makes him sick. Hij wordt er eigenlijk ziek van. And maybe he apologizes. En misschien dat hij gelijk al zijn excuses aanbiedt. But maybe he doesn't. Misschien doet hij dat niet And gelijk. he's going to the car. En dan gaat hij naar zijn auto. And he's miserable. Maar hij voelt zich ellendig. And he feels the guilt. En hij voelt zich schuldig. And he feels dirty. Hij voelt zich onrein. But he still fights against it. Maar hij strijdt er nog tegen. And he goes to work. Hij gaat naar zijn werk. And he's miserable.
Maar hij voelt zich niet fijn. He can't stand it. Hij kan het eigenlijk niet meer hebben zo. And finally he picks up the phone. En uiteindelijk neemt hij de telefoon. And he calls his wife. En hij belt zijn vrouw. And says, honey, please forgive me. En hij zegt, lieverd, wil je me alsjeblieft vergeven? I was so wrong. Ik zat ernaast. I've sinned against you. Ik heb tegen je gezondigd. And I've sinned against God. En ik heb daarmee ook tegen God gezondigd. And I am so sorry. En het spijt me zo. Please forgive me. Wil je me alsjeblieft vergeven? And he gets down on his knees. En dan